Goedemorgen, ik ben in Boom vandaag. Ik ga even draaien. Kijk, hier achter mij ligt de Schorre. En ik ga hier op zoek achter de trollen. Die zitten verstopt in de bossen. Ik ken hier helemaal mijn weg niet, dus ik heb een plannetje bij. En we gaan eens een keer zoeken hoeveel van die trollen dat we gaan vinden. Maar eerst ga ik mijn wandelbotinnen aandoen.
En hiermee zijn we dan aan het einde van deze video gekomen. Hier achter mij, daarboven, staat een uitkijktoren met nog een troll ernaast. En ik probeer hier al uren, letterlijk en figuurlijk uren naar boven te geraken en het lukt mij niet. Ik weet niet hoe dat ik er moet geraken. Het is naar mijn gevoel totaal onmogelijk dat je daar niet op een normale manier naartoe kunt, want je moet toch op die uitkijktoren geraken. Maar ik heb het tot hiertoe nog niet gevonden en daar bestaat dus ook geen signalisatie van, want die trollen die zijn verstopt. Daar moet je echt achter gaan zoeken. Maar ik heb hier ondertussen al uren rondgehangen en ik vind het niet en nu geef ik het dus op. Dus in ieder geval, ik hoop dat jullie deze video een beetje leuk hebben gevonden en ik heb in ieder geval een heel pak werk gehad om maar een paar trollen te vinden, want ik denk dat er nog meer zijn. In ieder geval, moesten jullie mijn video's een beetje leuk vinden, duimpje omhoog op YouTube en abonneren op mijn kanaal, dat vind ik natuurlijk nog veel toffer. In ieder geval toch bedankt dat je gekeken hebt en graag tot de volgende video. Dag!